Van de Stelp naar de Ambla en van het dorp naar een nagelnij gebouw onder Rane van Holm bij de Viewtour. Wat is uw eerste indruk van alles hier? Je moet wat harder spreken, want ik ben zo doorgevallen. Wat uw eerste indruk is hier? Ja, geweldig, hè, zo mooi. In 2 dagen tijd wordt het hele wenstzorgcentrum verhuizen naar de nieuwe locatie. Hier is het. Mooi. Het is heel leuk. Daar word ik wel een beetje ouder van. Ah, het is geweldig allemaal. En vandaar ook, ze is zo goed en best dan allemaal. Iedereen het hard werkt. Van vanmorgen 7 uur tot nu toe. Het is geweldig. En dat is een hele put voor de verhuizers, de bewoners en het personeel. Nou, het is voor bewoners ook wel heel erg spannend hoor. Het is voor ons natuurlijk al spannend. En als je toch ouder bent, is zo'n dag geeft ook wel heel veel impact. Dus we zagen vanochtend ook wel wat spanning bij de bewoners. Maar ik denk als ze eenmaal weer goed op hun plek zitten en alle spulletjes die staan zoals ze het graag willen hebben, dat ze zich er wel wat bij neer kunnen geven. De Stelp is meer dan 60 jaar oud en 30 jaar verlien had er voor het laatst een renovatie geweest. Er moest dus wel wat nijs komen. Ja, lekkage ook, maar ook de brandveiligheid is niet meer optimaal. Dus we hebben afgelopen jaren nog een sprinklersysteem moeten installeren. En ook de lange gangen zeg maar, is ook niet echt meer van nu. Dus in Ambla is er echt ook een hele nieuwe zorgvisie ontstaan. En het eten verhoorde het net zo volle, dat bleef best genoeg. Nou, je mag ook een stukje hoor.